Wat heb je geshopt? Oh. Kijk deze. Die Ja. gaat pas aan vanaf 0,3 bar. Ja. Is wel een echte schreder. Nou, had ik ze laatst al opgepompt, maar ik weet niet hoe hard. Want dat liet hij dus niet zien. Huh? Even kijken. PSI, functie, bar, KPA, bar. Mooi blauw lichtje. Hoe hard zou die staan, denk je? Weet ik niet. Ja, voel dan. Weet ik niet. Even kijken hoe werkt dat. Oh, moet dat zo. 0,2, ja, dan kon je het niet zien met die andere. Staat hij nog ruim af, denk ik. Oh, je ziet nou niks aan. Je drukte net toch ook op het knopje eerst? Ja, maar hoeft dat eigenlijk niet. Het is nou al kapot. Ja. Jij geeft zo weinig lucht, dat kan ook. Aan de andere kant weet je nog eens. Staat die slop. Het lampje is ook uit. Kan dat? Klik dan op aan. Oh, nou heb je uit. Dan zet je hem uit. Wacht. Dit ding. Ja. Je kan terug naar China. Ja. A few moments later. Heb je al gevonden hoe die werkt? Ik zie niet. Hey, hoe deed je Gewoon dat? even wachten of wat? Hoe deed je dat? Ja, wacht gewoon. Misschien ben ik nog. Misschien is het ding gewoon traag. Zijn we te vlug? Koud is het. Nou, deze kant. Zou het tussen? Nou, het duurt wel heel lang. Er zit lucht in. Daarom stond het veld op een veld. Ja, dit staat erop. Even kijken of die schijf past. Waar ligt die? Daar heb ik een schijf. Ja. Oh, ja, die past. Ja. Volgende agendapunt. Schijf past. Vink. Oh, die had er aan iemand. Ja, maakt niet uit. Er gaan nog gaten in. Volgende shoplog. Boekjes. Nee. Dit is om hem uit te lezen, denk ik. Wat? Oh, hiermee kun je het zien. Ja, daarmee kun je iets zien. Ja, een schermpje. Oh. En een leeg zakje. Kabeltje. Wow, hij doet het.
Dan kijken naar de boven de cilinderkop. Oh, Nou zit hij op zijn kop. Oh, ik kijk naar jij hier. ik kijk naar mijn eigen slangetje. Dat zal een uitlaatklep zijn. Dat is de inlaat. Ja, niet op zijn kant gooien, dus ja, dan moet ik het zo doen. Als hij een beetje zijn kontje omhoog doet, dan kunnen we hem toch wel omgooien. Hier is zo. Dat gaan we zo zien. Oh. Waar moeten we nou staan? Om dit gecontroleerd en veilig te laten verlopen. Harold! Nou, leuk hoor. Lig je dan? Nou, dat was een goed idee. Ziet er van onder net zo goed uit. Doe een paar spondels op. Op de onderkant. Nee, dat zie ik nooit. Nou, dan mag je weer rechtop, denk ik. Calamiteitenoefening. Ja, klim er maar in. Je moet er ook uit kunnen als hij zo ligt. Je kunt die niet, je kunt nou niet, dan val je daar doorheen. Oh ja, we hebben nog geen stoel. Dat helpt ook niet. Nee. Alleen maar hoog. Ja, dan gaat het niet. Dan blijf je gewoon hier aan hangen. Huh? Als je mijn been eroverheen gooit, blijf je gewoon hier hangen. Maar ik denk, gaat hij ook niet hierop of niet? Ja. Als je plat gaat. In een snellere Normaal situatie. wel. Ik heb nog een zet mee of zo. Dat doet hij nou niet, want hij heeft geen gewicht van de motor nou, hè. Nee, ja, dat ook. Nou, die motor die gaat gewoon hangen. Ja, nou houdt hij die band tegen. Hier zit niks. Nee, dat is waar. En je hebt normaal, of ja, normaal. Het is niet de bedoeling dat het gebeurt, maar dan heb je ook meer snelheid. We zijn net helemaal met deze camera vergeten te filmen. Niet vergeten. Nee. Oh, Centerboog. waar is die nou? Wie? Oh, deze. daar is. Deze heb ik net gedraaid. Want dit was een dicht plaatje. Oh ja, dat. Met een klein beetje hulp van hem, want ik had nog nooit met de draaibank gewerkt. Kijk, het was er gewoon zo heen. Nou is hij zo. Snap ik ook weer een beetje hoe de draaibank werkt. Daar is het voor. Maar toch nog iets nuttigs gemaakt. Want deze is hiervoor. Oh. Ja. Zie je? Oh, geen speling. Super. Trots op mezelf. Weer wat geleerd. En nou ga ik nog iets leren, denk ik. Ga je? Hier moeten nog gaatjes in. Dus nou ga ik nog iets leren, denk ik. Ja. Even de tekening ligt hier. Kijk, Wat het is. die gaatjes moeten erin. Als je dit laat laseren. Ja? Als je dit laat laseren is het zo klaar natuurlijk, maar dan leer je niks. Nee. Dan leer je nog iets. Ja. Dus nou moeten we die gaatjes maken. Dat zijn die. We kijken. Dit ding. We moeten eigenlijk hierin. Dit ding. Ja, ik maak even een adaptertje om hier alleen maar gaatjes in te kunnen maken. Oké. Een hele hoop werk voor een paar gaatjes. Ja. Kan ook heel simpel. Kom daar niet. Ja. Actie gebeurde precies achter de hendel. Van wie heb jij dit geleerd dan? Ik leer het nou van jou. Ad van Dongen. De vader van Roland.
weet nog vroeger in de oude werkplaats bij oma. Dan was Ad bezig met, weet ik niet welke, misschien wel met deze. Of met een draaibank. En er stond een houten kruk naast. En er stonden allemaal flesjes olie. Dus dat vond ik natuurlijk helemaal geweldig. Die kruk werd ingeolied. Heel die kruk ingeolied. En daar ging je s'avonds weer op zitten. Ja, lekker. Maar toen had ik wel een overal aan. Nou niet. Maar die is besteld. Dus nou doe ik het nog even met het vest. Maar de overal is besteld, want we hadden een te grote. Die kruk die hebben we nog, denk ik. Echt? Dat is wel leuk. Staat hier niet meer zo? Een keer kijken bij oma. Ook een stuk kleiner. Zo. Kijk naar doos. Ook allemaal spulletjes. Hoe breed wordt het spatbord? Zo. Of niet? Ik weet niet of jullie dat goed zien op film, maar hier bij de koker. Maar, pop! Hij is doof van al die jaren tractorkoeling. Waarschijnlijk wordt het deze. Als je net iets meer verband ziet. Aan de andere kant komt het tot hier. Maar ja, dan hou je maar zo'n lullig stukje over. Hè? Dan kan het net zo goed niet doen. Dus ik denk dat het zo wordt. Lukt het? Hè? Lukt het? Ja, kijk. Past het? Ja. Ja. Ik was aan het vertellen dat het waarschijnlijk de smalle spatbord wil worden. Ja, maar dat zie je nou nog niet, de smalle. Nee. Ja, net zo breed als de koker. Ja. Kijk, ik heb gestudeerd voor interieurstylist. Dus alles heeft te maken met dimensies en hoe dingen lijken. En verhoudingen. Ja. Dus als we het spatbord smaller maken, dan lijkt de motor groter. Dat is niet waarop we de keuze hebben gebaseerd. Maar het is wel waar. Nee, we vinden dat gewoon mooier. Smaller.